Mensen fluisteren met gesloten monden. Vrede hangt als mist. Een moeder vouwt gebeden in haar handen en de aarde ademt traag en bang, alsof ze voelt: het gaat straks branden. Waarom kiezen zij voor kilte en vuur? Het kinderhart dat beeft. Waarom moet haat zo luid bestaan, waar liefde stil haar adem geeft? Ik heb geen macht, geen leger, geen stem, maar ik heb woorden. En dus blijf ik hopen, en dus blijf ik schrijven. Zelfs als de wereld hen vergeet, zullen mijn woorden fluisteren in de wind voor het oorlogskind.